In Shaoli zwaar je allerhande culturen voor een sfeervolle intocht. De komende weken presenteren hier alle continenten haar eigen traditionele sporten. Qua sfeer docht het evenement denken om de Olympische Spelen. Maar het is correct wat oors. Het is eigenlijk een tegenhanger van de officiële Olympische Spelen. En elk land heeft zijn tradities en zijn belangrijke sporten. We hebben natuurlijk sporten als voetbal, tennis, dus wat bekend is en rieden. Maar elk land heeft een specifieke sport. En het vierleppen is natuurlijk heel bijzonder dat wij namens de Vierlepbond Nederland Vertjent Burger hier mooi hier. De scores voor de vierlep-demonstraties en clinics leidt 24 kilometer van Shaoli verwijderen. Vreten midje komen de leppers daarom. Ja, hartstikke mooi. Ik vind dat het heel leuk maken, puur natuur, maar het ziet er goed uit. Zelfs bij dik 30 graden liet Wilco van Amerongen zien dat het toch heel aardig liept worden kan. Het Litouwse publiek is onder de indruk. For me it looks a little bit dangerous. I'm always afraid that they're gonna fall or something. And I don't know. Yeah, it's really interesting. En dan bij de Litouwse bevolking de gruttesprong zelfs weerje. Manje is een speciale landwedstrijd. Elk land kan dan haar eigen internationale vierleprecord officieel in de boeken schrijven.